Kepir onkotomisi, kijk maar. En die kotomisi, die houdt de gouden kip vast. En wat doet die kotomisi? Het is bezig de nek om te draaien van die gouden kip. Als je gouden kip hebt, dan hou je het in leven, want elke dag heb je een gouden ei. Ei van goud. En dan kan je ermee wat doen. Maar die kotomisi had geen geduld. Ze heeft, gouden kip geslacht. En dat is een ontwikkelingshulp geweest die we hebben gehad. We hebben gouden kans gehad om het land tot ontwikkeling gedaan. En wat hebben de regering en politici met het geld gedaan? Ze hebben allemaal 2, 3, 4 bijvrouwen heel veel huizen laten bouwen. Als je naar die huizen en die periode kijkt, dan krijg je de schrik van je leven. Het was geen wooncultuur. Het zijn grote betonnen blokken. Ik ga niet zeggen waar ze staan, maar je ziet ze nog allemaal uit die jaren. En grote trappen, want ik heb geld, ik ga een huis bouwen uit het ontwikkelingshulp. En ik ga een brede trap maken, want zaterdag als het feestje geeft, moet iedereen de statige huisje, want je loopt naar mijn kasteel. Heel breed, dat zie je alleen bij kastelen, niet een kleine trap van 1 meter, een trap van 5 meter. Dus alleen om te laten zien, ik heb het. Maar in feite werd dat ontwikkelingshulpgeld verbracht. Met andere woorden, ontwikkelingshulp heeft nooit een arme land geholpen. Er is een Afrikaanse econoom, Nambisa Moyo, die heeft er een dikke boek geschreven in de jaren 80. En ze heeft de internationale vorm gehaald. Wat heeft ze met het schilder heb gezegd. Ze zei, ontwikkelingshulp heeft Afrika arm gehouden. En dat klopt. Maar als je het geld hebt, komt het niet het volk ten goede. Het komt bij een paar mensen, politicians, je krijgt corruptie en het geld wordt verbrast. En Afrika is even arm gebleven. Dat is wat ik wilde zeggen over ontwikkelingshulp. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.